Vrachtwagens rijden sinds dinsdag af en aan bij het FC Dordrecht stadion aan de Kromme Dijk. Na 2 jaar worden daar eindelijk de laatste resten van het kunstgrasveld weggehaald. Zo'n 1700 ton aan granulaatdeeltjes. Het overbodige granulaat heeft volgens de voetbalclub al die tijd achter de Zuidtribune gelegen, omdat het voor de afvoer eerst uitgezocht moest worden of de grond niet vervuild was. Het granulaat wordt afgevoerd naar Krimpen aan de IJssel. Omdat het veilig is bevonden, kan het daarna weer worden hergebruikt onder een ander voetbalveld. Bij het verwijderen van de berg wachtte wel een onaangename verrassing. De grond onder de berg is minstens een halve meter verzakt. Volgens FC Dordrecht is de gemeente er verantwoordelijk voor om dat weer op te lossen. Het is namelijk de bedoeling dat deze plek weer in gebruik kan worden genomen als parkeerplaats voor de leden van de businessclub. Om de hoop te verwijderen worden er deze week dagelijks een kleine 40 vrachtwagens gevuld met het granulaat. De verwachting is dat de granulaatberg binnen 2 dagen verdwenen is.